ik vind het op zich heel goed. Ik denk, maar het is wel treurig dat het nodig is. Het is heel treurig dat het nodig is, dat boven alles. En ik vraag me wel af of er echt veel mensen het ook daadwerkelijk daar gaan melden, zeg maar. Mm. Maar ik denk alleen maar al het signaal wat je afgeeft dat het er is, dat vrouwen zich daardoor misschien veiliger voelen en mannen misschien denken, hey, verdraaid. Misschien moet ik toch eens even opletten bij het zoveelste biertje. Ik weet niet of het vroeger niet gebeurde, maar ik ben ook naar allerlei festijnen geweest. Maar toen hoorde je nooit dat soort dingen. Ja, maar wij veranderen al snel iets in carnaval, hè. Tialf. Ja. Tennis, Davis Cup, alles is hoe heet het? Darts in Ahoy. Mm. Ik ben toen mijn zoon op wezen halen. Je ziet alleen maar verklede mensen die zo lam als een toeter zijn. Ja. Weten vaak de uitslag ook niet, hè? Zandvoort. Nee. Kijk, dan wel zo, als je daar 120.000 mensen hebt waarvan de 40.000 zo lam als een aap zijn. Ja, daar zullen een paar zich van misdragen. Die mensen die gedronken hebben, die worden als de daders gezien. Hè? Want ze hebben weer niemand weten te achterhalen van alle aangifte. Maar dan denk ik, ja, dan moet je daar een alcoholverbod instellen, weet je wel. Als vrouw we daar niet meer veilig heen kunnen. Voor meer leuke video's abonneer je op het YouTube kanaal van @433darts.